Het loon van het draak. Beer Boeloe had een mooi boek. Hij zit er al een hele midden in. En nou is het haast jong. Oh, Jannie, hij is mastig op bed. Het is al jongtijd. Maar dit boek is zo spannend. Miauw, ik had in de gaten. Maar waar gaat het eens over? Draken. Het gaat over draken. En dat ze bestaan of net. Snapst wel? En er zijn mooie platen bij van Dino dinges, wist wel. Miauw, wat vind je erom? Draken. Wat kiest er mij? Leuke vogel vangen? Nee, daar ben je te groot voor. Of was even gezellig achter een hobby moest leren? Nee, daar ben je te sluw voor. Oh, nee, er gaat meer boppen en kot. En het liefst naar hier meer. Ja. Maar Beer Boeloe had genoeg in een kat. Nee, draken, Jannie. Draken, dit misschien wel echt binnen. Hij is mastiger als in vregen dit gouden zijn draak jongen had. Hij rent al op het paard naar Sipke zijn wijn. Sipke had zijn dat ik hem eens net steuren mij. Hij zit voor de televisie, joh. Maar ja, voor een draak zullen toch wel voor de televisie wij komen wollen. Hoorden zucht er bij Sipke om het door. Schiermonnikoog, laat ik daar maar mooi beginnen. Het waar van Schiermonnikoog. Wol, op skier kunnen we flink wat ruim verwachten. En dan steed ik nog een hudde wiener. Krijgt zo'n ont 8 partieden, zelfs twarm krijgt nog een. Zaait de tv. Sipke, de temperatuur. Sipke, draken, snapsbal. Net van die liedsen, maar echte grutte en gevaarlijke draken. Waar zo'n dino zitten, denkst. Ik ga een boek lezen, snaps wel, hoe draken. Wacht je nou eerst eens even. Sipke is al uit de stoel. Maar waar haast dit door? Draken? Hoe bedoelt? En als ze even letter boeten rennen, begint Beer Boeloe de werroer. Maar Sipke, in het boek staat dat ze misschien nog wel bestaan. Snap je wel? En er zijn plaatjes bij. Ach, hoe komst erbij? Sipke vindt het neert. Draken bestaan net. Dat weet ons elke niet. Dan leest hij van de gek horen terug een boek. Oh? Tja. En wat dat weer is? Mooi, maar wesjen. En vooraast lekker sliepen.